Ik ben dus Wesley. Ik kom uit Rotterdam, daar studeer ik ook. En deze zomer zit ik hier op Ameland, werk ik als lifeguard. Deze zomer dus voor 4 weken. Dat is even een totaal andere omgeving dan waar ik normaal vandaan kom, van de grote stad. In het zwembad heb je een zwemtest afgelegd. Dat is toch even wat anders dan in de zee. Natuurlijk in de opleiding ook getraind. En dit is het echte werk. En ja, tot nu toe is het vooral veel nog preventie en veel trainen waar we echt het grote werk doen. Maar ja, het kan ieder moment ook natuurlijk zomaar zijn dat we wel echt die drenkeling uit het water moeten halen. We doen best wel veel aan preventie. Dus als wij zien dat iemand al een zwakke zwemmer is, dan ga je die al goed in de gaten houden. En dan ga je er al een keer naartoe peddelen of dan fluis je al diegene een stukje terug. Dus ja, wellicht is het ook wel goed dat het nog niet zo ver gekomen is natuurlijk. En als het wel zover is, dan staan wij in ieder geval helemaal klaar voor. Ik probeer altijd wel baantjes te zoeken die ik echt heel leuk vind. En ja, ik ben dus hiervoor gegaan. Dit vond ik het leukst. En ik mag hier nu zitten. Ik ben door de selectie heen gekomen en dat maakt me wel trots. Hè.